handhavingsteams naar Klein Curaçao zijn gegaan vanochtend. Dat heeft minister Cooper van VVRP bevestigd. Het gaat om een handhavingsteam van zijn ministerie, het ministerie van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning. En een handhavingsteam van het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur. Die zijn samen met vertegenwoordigers van Carmabi, de politie en andere instanties naar Klein Curaçao gegaan. Ze behandelen daar de kwestie van de prijs die aan de regering moet worden betaald voor constructies en andere zaken. Er wordt veel gebouwd op Klein Curaçao, of er is al veel gebouwd. En nu gaan de teams bekijken of de kosten die daarvoor aan de regering moeten worden betaald, onder meer vergunningen en dergelijke, daadwerkelijk correct zijn. Dus men gaat even polshoogte nemen op Klein Curaçao. Tegelijkertijd gaat het Sea Turtle, mensen van de Sea Turtle organisatie mee om te kijken of er illegale constructies zijn gebouwd die de schildpadden hinderen bij het leggen van eieren. Dat is een groot probleem. Een paar weken geleden kwam het bericht naar voren dat schildpadden geen ruimte meer hebben om hun eieren te leggen vanwege illegale constructies.